mensen, mijn mensen, mijn mensen, mijn mensen, mijn mensen, ik is zo. Ja, ik is Jack. Ik is een beetje handvliet. En ik is hier om een mensen klom kakvaart te veranderen. Ja, ja, maar ik vraag klom kakvaart, dan ik hem aan moeten, als het dom, als ik hem aan als het slim. Ja. Wat is je naam? Skelen Troms in de tweede naam is Balkje. Ja, wat mensen. Oh, Balkje, ja. En maak hem een paar vragen veranderen. Als je lekker slim, is lekker slim. Nee, ik weet zelf, joh, ik weet zelf. Oké, kijk. Je gaat toch een normaal vraag gedaan. Oké. Gaat zo beginnen. Als een plane vliegt van een ander continent naar een ander land toe. Zien ze, in die plane valt in die middel. Waar begraven de survivors? Ja, hoe moet ik jij weten? Hoe moet ik... Oh man. Ja, hij zou moeilijke vragen van mij, ja, zien ze. Waar begraven de survivors? Dat is easy, mijn broer. Waar begraven de survivors? Waar begraven de survivors? Oh man. Nog gewoon obviously, man. Nog gewoon, man. Op de grond, mijn bro. Ja. Dan moet je dat even zeggen, laatste keer. Waar begraven de survivors, mijn bro? Nee, hij is een moeilijke vraag. Ik zal jij weten, jou zien ze. Nee, ik ken jij vragen. Oké, kwijt. Is er nog hier nou? Waar gaat op? Maar kom je af, makkelijk. We gaan opgeven af, die man. Zien de... Die man, Simon, ja, Simon. Die man is op, maar kom je af, zien ze? Ja. Wat laatste vraag? Doe een laatste, ja. Wat, als ik de eerste jump, nee, wat komt achter mij? Oh, die glazen. Nou, als ze sprong op die venster, glazen brik om ons achter je, want zien ze. Ja. Dat is recht. Ja, dat is recht. Oh, ja, nee. Kijk, slim zijn, hè? Josia, wat is je man naam? Aiden. Ik heb de eerste vraag voor jou, no? Kan je het zeggen? Oké. Als ik de venster jump, no? Wat komt na mij? Juni? Ja, hij is goed. Oké, kwijt. Nog een. Wat is de key? Maar als je Loki. Piano. Ja, waar gaat op? Kom je af. Jouw ouderdom. Ja, je fuck, je gaat staan. Nee, kwijt. Yo, ik is klaar. Wat is je man zijn naam? Skylo. Oké, Skyler. Als ik de eerste jump, wat komt na mij? Het is een gordijn niet. Die gordijn. Ja. Man. Wat komt na mij? Hoe bedoelt ze wat kon na jou? Als ik de eerste jump, no? Wat komt na mij? Nee, ik weet het. Oké, nog een. Wat is de key, maar heet die Loki? Die successie. Het is iets wat is gebeurd, man. Zien ze, allemaal gebeurd. Het is de key, maar heet die Loki. Sloot dit een lok. A keyboard. Ja, keyboard. Had je lok? Zijn, wat is je naam? Tracy. Van een scale van 10, hoe slim is ze? Ik is kanto pa ya. Oké. Basic question, daar gaat op, kom je af. Your age. Oké. Als ik die eerste jump, ne? Wat komt na mij? Ik weet het. Wat komt na mij? June. Say slim.